Oi, ik voel me goed. Die schikse is wel mooi. Heel goed toch voor een guy. Maar een medelijk van mij, heb ik gezin, zo zijn zij. Ik ga dan naar de shoe en trek een grote schmoel. Schmeigel met een bagel, begrijp wat ik bedoel. Toch zie je mij wel leren, ga heel uit de Torah. Ontwikkel en verwikkel mezelf als een gabber. En s'avonds aan de koning door we schikken wat ik dan. Ik voel me heel gezond als een gesiet in Amsterdam. Jullie kijken naar een nieuwe aflevering van de Toy Soldier. Dat is lang geleden. Ja. Ik had het even heel, heel druk. Genoeg daarover. Ik ben vandaag op een van de duurdere plekken van Amstelveen, Amsterdam, Randje. In een dure wijk. Daarentegen heb ik wel, hij is niet stuk, een scheppie. Dit is een scheppie van Quest. Moet ik wel de goede kant op draaien. Dat staat er wel gewoon netjes op hoor, hoe je moet draaien. Het is een soort vouwschep. Het is een beetje een veredelde pionierschep. Zo. Zo heb je schep. En die kan je door middel van camlocks kan je hem langer maken. En korter maken. Ik ga kijken of het wat is. Ik ga nou niet meteen brullen, want ik weet helemaal niet wanneer ze uitkomen of dat ze überhaupt uitkomen en of dat dan in deze vorm is. Ik ben deze schep gewoon aan het uittesten. Het is een beetje een verdord zootje hier voor me, maar ik ga het toch zoeken. Ik heb niet zoveel anders en dit is een van de betere wijken. Randje Amstelveen, Randje Amsterdam. Hier moeten de kinderen met geld spelen. Nou, eerst de volgende nog niet zo bijzonder, hè, Rits? Ja, je zal hem maar kwijt zijn, dan kan je jas niet meer dicht. Maakt met dit weer niet zoveel uit, maar 's winters is het toch wel lekker als die dicht kan. Nu ben ik op zoek naar geld. En wat vind ik? De achterkant van een trailleurfluitje. Nou ja, hartstikke leuk. Je verwacht het niet, hè? Kijk eens hoe leuk. Het is eigenlijk gewoon hetzelfde als diegene die je altijd op een akker vindt. En de meeste mensen uit Amsterdam die een hond hebben, zullen het misschien wel herkennen. Het is gewoon een hondenpenning. Met een nummertje erop. Of het nou door de warmte komt. Of dat hier gewoon echt heel weinig ligt. Ik ben gewoon echt onwijs lang bezig en dit is mijn eerste 10 cent. Gewoon mijn eerste 10 cent. Het zweet staat in de oksels. Misschien hebben ze dan toch wel gelijk dat als je in de, wat, hoe moet je dat zeggen? Nou ja, laat ik het gewoon maar gewoon zeggen. In de rijkere buurten gaat zoeken, dat daar de kinderen wat minder geld bij zich hebben. En in de arme buurten hebben ze vaak meer los geld bij zich. Ik bedoel, pinpasjes, ja, nou ja, daar heb je niet zoveel aan. Het gaat om de euro's. Misschien is het wel waar dat ze zeggen. Hé. 20 centjes. Wat is dit nou? 1 cent. 1 cent guldentijd. Lag gewoon bovenop hier. Heeft die mol gedaan natuurlijk. Ja, 1 cent. 1974. En nog een 1 centje. Deze is uit 1971.
61. Die is alweer wat ouder. Ik krijg sterk het gevoel dat het niet zozeer is dat hier weinig ligt, maar dat hier al vaker gezocht is. En alle eurootjes die er natuurlijk uitknallen, die zijn er dan ondertussen uitgepikt, want ik heb maar een enkel eurootje. Maar ik pak nou een randje vol met Nederlands geld. De centjes en ik heb nu een kwartje. Dit is nikkelgeld. Dat is natuurlijk iets moeilijker zoeken als het huidige geld. Ja, dit komt ietsje rotter door. Dus, ik denk dat hier al gezocht is en dat het Nederlandse geld een beetje is blijven leggen. Je schrikt toch even, want ik zag alleen dat gouden puntje buiten steken en het was een prachtig signaal. Het is een van de Chinees hangen dingetje, covered in rode mieren. Maar goed, wat ik nu doe, ik zal even de metaaldetector erbij pakken, dat is misschien handiger om te vertellen. Maar... Normaal gesproken dan zoek je bijvoorbeeld op coins en dan laat je hem één of twee blokjes eruit en de rest laat je open en je graaft op alles. Zo mis je geen vondsten. Maar als hier nou weinig ligt, behalve heel veel rotzooi, en je wil dan het weinige wat er ligt ertussen uitpikken, dan ga je selecteren. Nou ja, wat is het handigste om eruit te pikken? Dat zijn de muntjes. Die muntjes die komen allemaal 70 plus binnen. Alles onder die 70 is het niet. Dus wat heb ik gedaan? Ik heb tot 50 plus uitgeselecteerd. Alles onder de 50 hoef ik eventjes niet te weten. Tuurlijk mis je dan dingen en natuurlijk laat je dingen leggen. Maar de treklipjes, de bierdopjes, al dat soort dingen, die komen eventjes niet door. En daarmee kan je dus in een heel druk veld toch nog de muntjes ertussen uitpikken. Nou weet ik dat eurogeld 70, 72, 74... de euro's misschien zelfs begin 80 en het gulden geld 71, 70 en eigenlijk dus alles onder de 70 hoeft in principe niet. Ben ik nou lekker bezig, graaf ik hem wel, maar in principe pik ik dus in dit geval al die muntjes ertussenuit. En zo heb ik toch nog even een leuk middagje. Dit was hem alweer, een korte video. Ik hoop dat jullie hem erg leuk vonden. Zo niet, jammer dan. Voor nu bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.